3, 2, 1, let go. Happy. Het startschot op Langwar voor de 5e wedstrijd. Maar dat zou nog een paar keer afsketten worden moeten, want de eerste beide starts winnen vals. En de wien, die rommen nogal wat, dus de startlijn wordt ek een meter op zondag versleept. En met de tweede start konden we dan uiteindelijk zetten op de Langwarderwielen. De route wie een trijenhoek met een lang kruisrak, dan heel wien naar tonne 2 en dan roem en voor de wien naar de tweede tonne. En die route hoopten ze dan een keer als 4 of 5 zielen te kennen. We zagen Grauw met de allerleegste start hier op Langwar en dat pakte heel goed uit. Volle minder weer de start van het Jereveen en van Snits. Want Snits lag helemaal belabberen daar onderin. Met alle skippen boven hem. De oude visser van de Snitserpannen die wie er bij de start net goed bij. En moest dus achterom beginnen. Een drege put, want hij wil zo graag in die top 5 handhaven. Grauw, die had 4 wij de beste papieren. Zij lezen een stritlengte voor dan al op de achtervolgers. De oude visser van Grauw, die snapte wat er bar moest op de Langwarderwielen. En zegt de concurrentie vrotten daarachterin. Het Jereveen, de Jouwer, Bolzert en helemaal achterin de Snekerpan. Ja, Grauw, die koer vrij zielen. Dus die maar een beetje win in het begin van die wedstrijd. Een 2, maar Grauw koerde er het meeste mee. En zij binnen dan ook als eerste bij die bopperste tonnen. Voor het kampioenschap dus heel gunstig wat Douwe Visser van Grauw hier docht. Hij had 1 overwinning in de boeze, maar hij kent nog wel in broeken. En het gaat groeit. En het is dan de vraag wat het tweede stekje achter hem op eerste koer. We zullen de Zuidwesthoeken daar verrassend zich in die top melden. Maar het is het Jereveen die het bakboord leidt en die mij dan de Zuidwesthoeken omheen dwingen. En vanzelfs door de venster dat ik Auke de Groot van de Zuidwesthoeken, ja, die mat een beetje omheen. Die mat rond hij aan het Jereveen. En Jereveen pikt ze het tweede stekje in voor de Zuidwesthoeken. Volgen terug de Jouwer, Drachten, de hele mannen en Bolzert. En in die middenlijn, daar is het dreig om daar wij te zielen. Snits, die het strieën men in de beginfase. Een 11e plakje, daar moesten ze wij komen. Douwe Visser, ja, het er warm van, de jas hoede net om. Maar het vooruitzielen, dat we in die fase een poerpetour. Het grootste pad van de vloot bleunt dicht bij elkaar, maar er komt een onderskiën. We hebben een top 5 in het klassement en die top 5 die ontwikkelt hem ook in deze wedstrijd. Maar als grootste koprenner Grauw op eerbiedige afstand daarachter het Jereveen. En dan krijgen we de Jouwer, Bolzert, nog altijd de Zuidwesthoeken erbij. Ja, en het wachtje is dan in feite op Snits. Maar Snits had het dreig. En in die middenmoot, daar ontrennen we skippen elkaar haast neer. Voor het lapje, treien riegen dik op die onderste tonnen aan. En dan is het altijd uitzien om geen brokken te veroorzaken. Hier is heel mooi te zien hoe heeg het Grauw in de mars hield en hoe leeg het Jereveen daar leidt. Het verschil, dat wordt jeder grutter als Lietser. En Grauw zit op rozen. De strijd erachter is heel boeiend. Maar het zal deze man een wast wezen. Douwe Visser van Grauw. Hij had een hele noffelijke medje. En hij docht het echt prima. Vanzelfs iemand hij de onval weer op de koppositie in het klassement. En daarvoor moet hij een peer plakken voor deze man eindigen. Pieter Brouwer van het Jereveen. Maar ja, die zit heel dit nog kreeg op het tweede stekje. En als er niet verhoort, dan blijft hij gewoon de koprenner. Dus echt voor hem neer door de hand. Maar dan, er komen vanzelfs wat wrakselingen. De Jouwer en Bolzert. Ja, de Jouwer op bakboord die mij dus Bolzert een beetje omheen dwingen. En klimt naar het tweede plakje. De Zuidwesthoeken komt echt in zijn situatie. En die maat rond hij aan ons Snits. Snits, ja Snits. Snits is van het 10e plak hier al opscoot naar de 4e positie. En die maken dus monsterachtige slagen vooruit. En daar had er al de ontsluiting bij de kopgroep.
De echte top 5 van het klassement zielt ook hier top 5 op het Langwarderwiel. En er komen meer boeiende situaties, want het is elke keer bij die bovenste tonnen, met de bakboord, stuurboord situaties, waar de schepen in de knoei komen. En hier is het de snekerpan die op het achterdek komt van de Jouwer. En zij vinden dat ze net genoeg rond te krijgen bij hun bakboordslag en de rode vlaggen komt in het wand. De Jousters tochten dat ze ruimte genoeg joegen, maar kunnen een onvaring net voorkomen. En beide skippers hijsen de rode vlaggen een protest. Het kan net verhinderen dat Grauw hier de grootste winnaar wordt op Langwaar. Maar de wedstrijd die wie nog lang net dienen, want het zou nog bloedstollend spannend worden bij de finish. Want waar wordt nou 2, 3, 4? Daar zullen we achter komen als het gevecht in beeld komt met Snits. Want daar is de Sneker Ponne en die is en het Jereveen en de Jouwer voorbij en finisht hier als tweede. Magistrale prestatie van Douwenvisser van Snits. En de Jouwer die passeert dan echt nog het veen op de streep, pakt de tweede plak. En Jereveen, ja, die is dan toch wel een beetje de verliezer van deze dag. Zij eindigen op het 4e plak en moeten maar afwachten wat de verdere protesten opleveren zullen. Dan krijgen we het klassement van Joert op Langwaar. Ik zei ze dat de Jouwer het protest verlen had. Zij had dus 14 onoortrekbare punten onder broek. Grauw wint hier. Dan Snits, het Jereveen dus dan Tredde, Bolzet, de Lemmer, de Heerlemoine, Drachten, de Zuidwesthoeken, Wortsijn, Ljouwert met Jappie Meter, Jennewoord met Gerhard Pietersma. Zullen we dadelijk eens even vreetje hoe dat nou kan. Langwaar op het 12e plak. Ze hebben ook vast wat in de wei zitten. Of misschien ik wel net. De 2 broeren Pietersma op het 13e plak. Huzum en wat ik al zei, Dirk-Jan Reinga, 14 strafpunten. Het algemeen klassement. Ongemeen spannend, zo Mart Smeets wil zeggen. Grauw op het 1e plak, 7,8 punten. Het Jereveen op het 2e plak deelt eerste steeds maar met 7,8. Dan komt Snits met 11 punten. Bolzet met Sontjen. Dan geven we er even als een racetrain terug in. De Lemmer op het 5e. Ljouwert zegde. De Jouwer zonde. De Heerlemoine 8e. Jennewoord 9e. Drachten 10e. De Zuidwesthoek op het 11e plak. Wortsijn 12e. En Langwaar met Jeroen Pietersma, de debutant. 13e. Huzum 14.